Stil alarm zou zijn ingedrukt en dat moet handmatig. Politie. 1202 OC, we komen eraan. En ze stonden... Hier, ja, daar stonden ze. Oeh, dat is een sniper geloof ik. Hallo mensen, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is GTA 5, LSP Duvar en Moor. En vandaag ga ik op pad met deze zieke Volkswagen, ik wil Audi zeggen. Volkswagen Passat, gemaakt door Team MOH. Dikke shout-out naar hun. Ja, ik durf eigenlijk niet te zeggen of het nou de Passat is die na de Volvo V70 kwam en voor de Audi. Want daar zat een, bij Team Verkeer hebben ze natuurlijk altijd de Volvo V70 gehad. Toen zijn ze overgegaan op de Audi. Maar omdat die Volvo's soms toch te oud waren, zeg maar, en de Audi nog te lang duurde, zijn er ook een paar Passats gekomen. En ik denk eigenlijk wel totdat deze gewoon precies is. Wat is dit nou met die voorband? Ja, nee, super vet. En nog iets wat Team MOH heeft gedaan met hun skins. En dat laat ik nu even zien door middel van de tijd op nacht te zetten. Misschien zie je het al een beetje. Nee, zie je het nu niet. Als ik nou mijn zaklamp pak. En die schijn ik hier zo. Kijk eens wat daar al gebeurt. Het gaat echt reflecteren gewoon. En dat vind ik wel echt super vet. Op de, kijk een beetje aan de zijkanten zie je het. Ja, je ziet het echt natuurlijk. Dus stel nou, het is pikken donker. En je zoekt je Passat of je Tron. Dan doe je alleen maar zo. Hoppa, daar heb je hem. Ja, ik vind het echt super vet. Dat vind ik echt iets hebben. Dus kijk, die heeft dat niet. Kijk, die geeft wel, ja, die komt wel een beeld zijn als je erop schijnt. Maar kijk die striping en kijk dan hier de striping. Ja, dat zit toch wel een mooi verschilletje in hoor. Dus super vet. Ja, dat sloeg eigenlijk helemaal nergens op. Dus die gaan we even aan de kant zetten. Ja, we gaan gewoon lekker ook meteen verder met de nacht. Dat is vervelend. We gaan gewoon de nacht in. Met de Passat dus. Dan rijd ik best hard geloof ik. Hè? Of was het niet deze wat we hier nou gaan aantreffen? Jawel. Voor de opvallende. En dat zullen er wel zeker een paar zijn. Ik heb de lange mouw even aangedaan. That's it eigenlijk. Deze reed echt gewoon door de bocht tegen het verkeer in. Sloeg echt drie keer nergens op. Maar ik kan ook niet echt rijden. Maar dat sloeg ik in ieder geval ook voor een aantrekken. 6, 0 kilo whisky. Q-Bag 4, 7, 9. No, 1099. Ja, tuurlijk, pleur hem daar neer. Zo in één keer. Oeh, dat scheelt niet veel. Oké. Goedendag. Hallo. Hey. Rijden we een rijbewijs zien? Reden van de staande houding is het rare tegen verkeer aanrijden door de bocht. Ik weet niet of je hebt gedronken. Mag even voor me blazen. Blaasstuk, zoals gezegd, blazen, oh maar goed, dat is te veel. Heeft u nog niet drugs genomen? Oh, even speekseltest afnemen. Oké, okay, dat is goed. U mag uitstappen, ik ben bij deze aangehouden voor rijden onder invloed. Ga mee naar het bureau, ik ben niet te antwoordplicht. Je hebt recht op een advocaat. Op het bureau kunnen wij precies zien hoeveel u te veel gedronken heeft. En of het ook zo is, hè? Want het kan ook zijn dat dit apparaat aangeeft dat ze gedronken heeft. Dat het gewoon niet zo blijkt te zijn. Auto laat ik even afslepen in verband met dat hij hier niet kan blijven staan. En dan kunnen we door. Want ik geloof dat het wel eens voorkomt dat het apparaat zegt van... ja, dat is alcohol geconstateerd, moet mee. En in die tijd dat je bij het bureau bent en zo. Maar dat is gewoon een speculering van mij, ik weet niet zeker. Tijd dat je daar bent, kan het zomaar zijn, tot het zomaar is, zomaar omlaag is, het gaat omlaag uiteindelijk hè. Zelfs als jij s'nachts gaat slapen en in de volgende ochtend zou het zo moeten zijn, dat je niet meer nog dronken bent, ja, of je moet heel veel gedronken hebben. Dus ja, het kan ook zijn dat als je een half uur naar het bureau rijdt en voordat je eenmaal aan die blaasanalyse apparaat zit, dat je gewoon, dat je gewoon alweer richting het nuchtere gaat en tot het of allemaal wel meevalt of gewoon al bijna alles weg is. We zijn nu onderweg naar een collega die een verkeers
controle heeft, of ja, een staande houding van het voertuig. En die vraagt daarbij assistentie van een eenheid. Ik moet echt wel even leren rijden hier. Ja, de laatste melding bleek eigenlijk loos te zijn tijdens het aanrijden. Dus daar hoeven we verder niks van mee te doen. Nu zou je zeggen dat de voorste auto niet echt licht aan heeft. Maar ja, misschien ook wel hoor. Ja, ik denk het wel. In ieder geval, sorry als je een beetje de airco op de achtergrond hoort. Het is vandaag heel warm. Ik ben trouwens weer een dag later aan het opnemen. Het is nu op dit moment hier 30 graden. Ja, dat is warm hè. Auto voor mij zou nu ook iets loos hebben. En met loos, ja, dat kan van alles zijn. Telefoneren, rijden onder invloed. Ik ga het volgende kenteken voor je aantrekken. 4-4, Foxtrot Charlie, Romeo 1-7-9. Niet aan telefoneren, ja dan. Zoals met deze, even ook gewoon licht aan. Ook niks opvallends waarvan ik zeg, oh ja. Hier aan uitkomen, maar die gaat er hier af, zo dus. Maar die gaat er hier pas op. En wat je dan krijgt is als hij hier echt de snelweg volgt, dan kan ik niet daar hem pakken. Dan moet ik hem hier op wachten. Ik ga hier naartoe rijden en hopen dat hij dan ook. Of kan ik hier de snelweg zo? Ah, kan hier de snelweg zo op. Moet ik wel even snel de route pakken, want dat weet ik niet hoe ik daar gekomen heb. Ah, zo ja. Oh sorry, lossen we later wel op. Hij is de snelweg weer af zo te zien. Nee. Ja. Ja. Goed in zicht, rijden rood, stop voor, staat aan en volg achter. Goedendag. Je rijbewijs voor me? Dank u wel. Heeft hij iets gedronken? Een paar biertjes, oké. Ja, dat was wat te zien aan een rijstijl. Ook drugs genomen. Daar ben ik niet... Oké, ja, ik ben inderdaad niet tot antwoorden verplicht hoor. Ik ga je wel even laten blazen. Dus, even blazen zodat ik stop zeg. Blazen, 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 blazen. Oh maar... Ja. Oké. Maar je spectertest afnemen. Blazen is in ieder geval positief. Dat betekent dat hij niet verder mag rijden en tot hij ben aangehouden of rijden onder invloed. En u rijdt op onder invloed van cocaïne. Dus je mag uitstappen. Oh dear. Ik ben bij deze aangehouden. En ik ga een politie-eenheid deze kant op laten komen. Die u naar het politiebureau gaat brengen. Een collega vraagt om uw assistentie. Assistance required for a suspect placed under arrest in the ocean. In the ocean? Nou, dat ben ik niet. Dat is verhoord. Ik weet niet of het transportje wel deze kant op gaat komen dan. Een collega vraagt om uw assistentie. Assistance required for a suspect placed under arrest in the Spoochie Canal. 12:05 voor de binnenweg. Dat is verhoord. You
piece of trash. Goed, neem dan maar mij, ik ga door. Bericht voor alle wagen, een bericht voor alle wagen. We've got a suspicious person in Vespucci Canal. Units respond code 2. Zou je een dronken persoon zijn? Dispatch, suspect located, moving to engage. Dat is verdachte in zicht, OC. Oh kut. Ja, dat kan niet tegen als die toeter eraan blijft staan. Goed. Hallo. Goed. Hey. Openbaar dronkenschap is niet toegestaan. Heeft ook een alcohol geur, duidelijk hè. Ik zie het ook wel aan u. Ik ga verzoeken niet meer op straat te lopen. En ik wil graag even naar ditje zien. Voor de rest, ja, dat staat eigenlijk nu al, als er iets zou zijn, zou het als goed al in beeld zijn gekomen. Oh, dat is toch. Goed. Ja, u bent aangehouden. U wordt nog gezocht. Hand op terug doen. Ik ga je boeien. En dan rijden we een transportje deze kant op. Er zijn geen eenheden meer nodig. Bye. Deur dicht, deur dicht, deur dicht. Verdomme Wim. Er wordt een voertuig is hier gestolen met geweld. Zou je recht voor en ergens gaan. Oeh. Ja, die rijdt hard weg. Ook al is het nacht, ze reden er gewoon lekker op joh. Want mensen horen je niet. Het is toch echt ongelooflijk dat GTA verkeer rechts gaat stilstaan. Je ziet ze gewoon komen. Ja verdomme, dit vind ik zo, dat heb ik laatst al gezegd. Voordat je bij die bent, die zijn op het moment dat de melding komt en jij denkt, oh die moet ik aannemen. Gaat die gast al rijden? Vervolgens, ja dan moet je denken, oh wacht, kut, waar zit die? Gewoon een fout. Oké, rijden. Dan knalt er nog zo'n gek op je. Ja, dat is gewoon niet meer leuk man. Maar ja. Maar niks uit. Ik ga in ieder geval even een vest aan doen. Voor de mensen die het al was opgevallen, hè, ik weet niet nou of ik het wel of niet had gezegd. In het begin begonnen met korte mouwen, ik heb dan maar even de lange mouwen aangedaan. Want ja, in de nacht kan het soms koud zijn. Stil alarm zou zijn ingedrukt. En dat moet handmatig. Melding komt als een prio 2. Ik maak er wel volledige vrijstelling van. Dat betekent dat ik in ieder geval gewoon door rood ga rijden, et cetera, et cetera. Omdat ik wil weten wat daar los is. Dat busje rijdt ook lekker de roodje op, pannenkoek, oké. Okay. Een vrije baan rechts, collega's vertrekken om met spoed, rekenen waar ze toe gaan, waar ze naartoe gaan, is vrij. Heb ik deze melding al gehad trouwens? Ik denk niet. Nou weer datzelfde busje. Niemand in de winkel te zien. Hallo, hallo, hoi.
Oh shit, wat kan ik voor je doen, agent? Hoi. Hey. Ben je de eigenaar? Ja. Ik ben de eigenaar van deze winkel. Waarom? Nou, we hebben een melding gekregen van een stille alarm die zou zijn geactiveerd in deze winkel. Weet u waarom? Nee, ik heb geen idee. Oké, wacht even. Wat is dat geluid wat daar achter vandaan komt? Geen idee. Oké, heb je een probleem als ik even ga kijken achter? Ja, dat vind ik. Daar heb ik een probleem mee. Ik zei, oké, waarom heb je daar een probleem mee? Nou, gewoon niet doen. Ik ga het toch doen. Je mag even je handen omhoog. Oh, verkeerde knop. Ik vertrouw het allemaal. Pak iets. Waarom pak je niks, vriend? Politie. 1202 OC, we komen eraan. Politie. Oké, wapens bergen. OC, ambulance deze kant op voor een gewonde winkeleigenaar en een overvaller die neer is geschoten met een schot in het hoofd. En een gewonde agent natuurlijk, want ik werd ook ergens geraakt. In het vest, wel zo te zien. Ewa broeders. Lekker snel. Binnen. Ah, ik druk ze op de B. Nou, dan komt de brandweer ook lekker mee. Ik druk steeds op de B, omdat ik gewend ben om in 5M te wijzen. Maar dat kan niet in singleplayer. Ik wil steeds dus naar binnen wijzen. Maar deze ziet er niet echt levend uit. Maar hij ook niet. Hij heeft heel veel bloed. Oeh, hij verliest steeds meer bloed. Een brandweerwagen is aanrijdend. Ja, dankjewel Pikkie. Brandweer komt van die kant, nu wil ik weer op de B drukken. Ik meen het. Oh, daar komen ze nog even met shotgunnen zo. En ambi komt van recht voor mij. Brandweerkazerne is hier om de hoek. Het wordt gebaseerd op waar ze vandaan komen. Of waar echt een ziekenhuis is en een brandweerkazerne, daar komen ze ook echt vandaan. Aan de brandweer komt met een Audi RS6 en de ambi met een gewone ambi. Zo! Oh. Ik heb nog een heel Daisy joh. Of Daisy, wat zeggen nou Daisy? Hoi, ik ben gewond, help mij! Hoi. Ik heb een heel arrestatie-eenheid gebeuren, zooi. Zie je. Dankjewel Pikkiemans, over de en de bevelvoerder. Goed, hier hebben we er eentje. En achter. Is hier ook nog een, want die OVD rende hier toch ook naar binnen, of niet? Reanimatie gestart. Wat loop ik breed, joh. Moet je kijken, man. Weer mijn gekke kast geworden. Kijk en breed lopen dan. altijd zo grappig als mensen ze lopen. Zo! Hallo? Oeh, die trok een vuurwapen, of niet? Nou, ik heb hier niks mee te maken, ik was er niet bij. De melding is ten einde, dat betekent dat ik op end ga drukken. Zou hier op dit moment worden gesteekt. Het is toch gestoken? Ja joh, grapje joh. Wie wat dan waar? Nee, dat gaan we niet doen, maat. Hier komen. Nee, niet openen maar, niet openen maar, niet openen maar. Oh ja, lekker man. Jezus Christus, hé. Weet je hoe lang al geleden is dat ik LSPD of R heb gespeeld? Dat is veel te lang, ik ken die controls niet meer. Je viel. Zo, nu uitstappen. En nu pakken we die gekke taser en nu gaan we dubbel E. Dan laten we de mes vallen. Lekker gewerkt, Wim. Trots op jou. Mes veiligstellen. Je bent aangehouden, je bent niet te onverplicht. Je hebt recht om af te kaart. Verboden wapenbezit.
bedreiging misschien nog wel. Nou, je hoort Wim, je komt nooit de gevangenis uit. Transportjournalist kan er wel niet bij. Ja, ik had mijn vest nog aan. Ja, dat kan gebeuren, hè. En nu niet meer. Wat trouwens ook... wat wil ik zeggen? Ik weet niet wat ik wil zeggen. Ah ja, ik doe natuurlijk ook een beetje noodhulpmeldingen, zoals altijd. Niet alleen maar verkeer, want dat is een beetje saai, maar ook een beetje noodhulp. Transportje mag wel wat sneller. Poef. Oh, ik heb hem niet gefouilleerd trouwens, dat ben ik helemaal vergeten. Fouilleer hem nog even. Doei. Oeh, het wordt druk en ik ga de... Oeh, ja. Het vestje gaat weer aan, want we hebben een melding van een persoon. Die zou zijn gespot, of niet, nee, ja, die zou zijn gespot en die zou een hoog risico, of een higher, ja, hoog risico hebben bij de arrestatie. Hij wordt namelijk gezocht voor aan een geweldsmisdrijf met een dodelijk wapen, dus waarschijnlijk een vuurwapen. Ik ga nou weer, godverdomme, ik ga het jullie gewoon, hey, wat is dit nou? Killer Clown It's Back 2018 heeft gereageerd op een foto van mij, maar goed, het gaat mij er dus om. Ik heb opeens, kreeg ik echt opeens op Instagram allemaal, oké, ik ga even allemaal meldingen tot iemand mij was aan het, tot iemand me volgde, dat iemand een foto liked, dat iemand reageerde. En nu had ik, dacht ik van, what the fuck is dit, dat wil ik niet, want kreeg je echt gewoon continu, hè. Oké, ik moet ze naderen. En voordat ik nu hun ga naderen, ja, ik had het dus uitgezet. Het ging opeens eens aan. Ja, en dat blijkt dus een bug te zijn van Instagram. Nu hebben ze net een update eruit gegooid, dus ik dacht, ja, dan zal het nu al opgelost zijn, maar ik krijg nog steeds de meldingen. Ze hebben bijna een vuurwapen, hè? Ik heb je eenetjes nodig. Volgt hier in eerste instantie een bericht voor alle wagens, een bericht voor alle wagens. Medical aid requested in Vinewood Hills, an ambulance requested. Maar weet je wat het is? Als je nadert, dan draaien ze om en dan schieten ze. En zeker met die shotgun. Of is er een beanbag? Nee, dat is geen beanbag. Ik ga het gewoon doen. Ah nee, wat kut. Ja, ik weet wat ik moet doen. Ik moet nu. Hoi. Nu doen ze niks. Want ik moet eerst naar dat bolletje rijden. Even knijterhard. En dan moet ik ze gaan zoeken. Oh, kut. Ja, oh. En ze stonden... Hier, oh. Ja, daar stonden ze. Oeh, dat is een sniper geloof ik. Maar kijk, nu staan die collega's wel op bij me. Oeh, dat is een shotgun. Wapen laten vallen. Oeh, die was in het achterhoofd geloof ik. Laat te vallen. Ai. Ja maar, jongens, kom. Ik ga er wel voor staan. Oeh, de... Oké, twee man dood. Echt veel kogels. Ik ben wel één keer geraakt. Maar dat boeit niet. En ik heb hem tegen de struik geparkeerd, geloof ik. Maar dat boeit ook niet. Ah, dat is lekker schouw. Kijk, die zijn lekker snel. Die zijn zo pam, die staan al klaar. Die weten gewoon... Kut, sorry. Die weten waar Wim heen gaat, daar is een lekker schouw nodig. Gucci, wij gaan naar de laatste melding. Ik moet even deze mail bekijken. Ah, dankjewel. Oké. Ah nee, jij rijdt zeker onder invloed als je zo gaat rijden. Achteruit, ja. Vooruit. En naar rechts. Ja. Ja. Piep. Ah ja, ik krijg een stopteken. Of die heb je al. Piep. Piep. Ja. Er zijn nog steeds van een alarm wat ik heb geactiveerd.
Sturen. Oh. Kijk een breed lopen dan, aan de kast. Hallo! Heeft u een rijbewijs voor mij? Goed, heeft u iets gedronken toevallig? Zo'n hoofdpijn. Nee, dat vroeg niet. Oh, heeft u alcohol genuttigd? En ik bedoel daarmee, heeft u drugs genuttigd? Want dat zou ik al gevraagd, alcohol. Mag ik even blazen voor omdat ik stop zeg? Blazen. Oh, maar... U wilde meedoen, oké. Okay. Wil u wel meedoen aan een drugstest? Dan mag u blazen. Of spiksel. Oké. Mag nog een keer blazen. Omar. Ja. En u weigert. Dan gaan we nog een keertje. Bij de derde keer ga ik u meenemen. Goed. Mag uitstappen, maar met deze aangehouden. Niet meedoen aan de blaastest. En... daarop staat aanhouding en dan op het politiebureau gaat of bloed worden afgenomen of de blaastest is nog een keer gevraagd en als ze dan nog drie keer weigert dan wordt gewoon het rijbewijs geloof ik ingevorderd. Nou, staat hij best netjes geparkeerd om gewoon te laten staan. Oh. Die heeft trouwens ook ook de reflecterende striping, meen ik. Moet je even blauw uitzetten en groot licht. Toch? Dat is de police 4, hè? Dus heb ik die weer vervangen? Ah, die hebben we weer vervangen. Ja, die heeft dat... Ah, nou ja, alhoewel. Ah, ik zie het niet echt, maar ik, het zou... Ah nee, je ziet wel een verschil. Ja, oh ja. Nee, dat is hem niet. Maar die had ik ook. Er was namelijk ook een Touran 2011 die dat had. Maar dat heeft hij niet. En ik knal weer. Ja. Ik ga de video beëindigen. Ik hoop dat jullie een leuke video vonden. Morgen. Gisteren was in ieder geval. Eergisteren was in ieder geval de video met de oude uniformen. Ik dacht dat het morgen was. Want, of overmorgen was het dan sowieso geweest. Want ik moet dit nog opnemen. Dat ga ik dan nu doen. In ieder geval, nu ga ik jullie bedanken voor het kijken. Ik zie jullie graag over 2 dagen bij een nieuwe video. En als sla je me dood, wat dat is, heb ik geloof ik nog niet ingepland. Ik zou zeggen, tot dan. Doei.